Ik dacht, ik maak een viskraam. Zin in. Op de markt in Zeeland verschijnen. Dit is Viskraam de Eeuwigheid. En hier kun je porties vis nuttigen. Maar niet aan de hand van hoeveel zin je hebt in vis of hoeveel geld je hebt te besteden. Maar voornamelijk aan de hand van jouw persoonlijke PFAS-tax. Het idee kwam door de nieuwsgierigheid van Fides rondom het onderwerp. We hebben natuurlijk gehoord dat we geen vis meer uit de Westerschelde mogen eten. En dat komt omdat die Westerschelde enorm vervuild is met onder andere PFAS. En ik wou dat wel leren begrijpen van hoezo is dat en hoe kunnen ook mensen die in dit gebied wonen toch tegenkracht geven aan dat gegeven en handelingsperspectief hebben. Zo nu en dan stopt er eens iemand bij het kraampje en de reacties zijn dan ook wat wisselend. De ene zegt, ja, maar ik eet het al zo lang, vis uit de Westschelde. Ik kan nog wel, ik mankeer nog steeds niks. De anderen die zijn heel erg blij dat er, nou ja, ze horen het op het nieuws. Wat is het precies? En hier kun je een visje eten, maar leggen we ook precies uit. Wat is het nou precies? De PFAS-tax, waar Fides het al over had, wordt bepaald door een aantal vragen. En die moet ik toch echt zelf ondergaan om te achterhalen hoeveel vis uit de Westerschelde ik eigenlijk mag eten. Waar woon je? Ik woon in Terneuzen. Je leeftijd? 22. Man of vrouw? Man. Een man. Heb je kinderen? Nee. Maakt eigenlijk ook niet zoveel uit. Als je een vrouw was en je hebt kinderen, het is heel cru, maar dan geef je dus die PFAS door aan je kinderen. En daardoor maak je jezelf wel iets meer schoon. Met alles wat ik hier nu zie, zou ik toch ook wel een emmetje aanraden. En je ziet dat van deze vissoorten uit de Westerschelde, dan mag je bijvoorbeeld 48 gram wijting per week eten. Het gaat er niet over dat ik jou bang wil maken, totaal niet. Het is gewoon de keuze geven. Ik denk dat we een afweging moeten maken. Als wij veel beter begrijpen waar PFAS wel en niet in zit. Het zit bijvoorbeeld in bakpapier en in wegwerpcupjes. Dan kun je zeggen, oké, ik ga mijn bakpapier niet meer gebruiken, maar ik ga wel lekker zwemmen.